Hoi. En Jasmine die let Hewitt op wat er op Facebook zijn. Want die let op wat er op Facebook wordt gezegd. Stel gerust je vragen. En als het een snuggere vraag is, komt die hier aan de orde. Welkom ek de meesken in de zaal. Welkom de mensen in de zaal. Welcome to everybody here. Vandaag is het een drietalig programma. Het is drietalig, Hewitt. Het is drietalig vandaag. Dat is de laatste keer dat ik... Of dat is de ene laatste keer dat ik het in alle talen doe. Dat is de ene laatste keer dat ik het in alle talen doe. Dat is the last time I will do it in all languages. Please help yourself out in between yourselves when somebody doesn't understand what's being said. Truth to Power Café is het, Hewitt. En de vraag die daarbij centraal zit is... Wat had macht oer die en hoe bist u dat ook aan? And so I'm going to switch to English now because the man behind the whole concept of Truth to Power and the Truth to Power Café, who thought of it in Britain and now is taking it global. I'm very happy that he's here. Please, ladies and gentlemen, let's hear yourself for Jeremy Goldstein. Hello. Hi, Jeremy. Hi. So nice that you're here. Thank you for having me. Yes. It's lovely to be here. Hello, everyone. Yes. You've been here for a couple of days now in the European Capital of Culture. Yes. So can you feel it, that it's European Capital of Culture? Yeah, it's in my bones. Right, Yes, very good, I love very it. good. It's brilliant. Well, that's also the reason that we have you here, because you approached us, I think about a year ago, and said, I have this great idea, and we thought, that's right. And what I want to do now is talk to you a little and explain to the people here and back home where your idea comes from and what it is about. And I think if we take the next slide, Mattea, then it says, who has power over you and what do you want to say to them? Where does this question for you come from? Wow, God, that's a big question. So I'll do my best to answer it. Look, I think, I've always, just as an individual, as a person, I've always been grappling with certain power issues in my life. I'm always very uncomfortable when I feel that someone has power over me. And but I've learnt, over the years that when I've been able to identify that person and identify the power and break it down and strip it back and so on, it's only then that I've been able to move on in my life and grapple with that force or that external force that has power over me. And how does this realization, this process for you, how has this translated into theatre? Well, I'm a theatre maker first and foremost. That's what I do. I'm known as principally as a theatre producer. I've been putting shows on in the UK and internationally and around the world. And in Holland, we had a show at The Hague some years ago at the Royal Theatre. But basically, this is where I'm coming from in terms of my practice and how I make my work. But what the question in terms of my relationship to power and so on really came from the relationship that I had with my father. My father, his name was Mick Goldstein, and he grew up in Hackney, post-war Britain, at a time when the Holocaust still loomed and the bombs over Nagasaki and Hiroshima, had devastated kind of communities in Japan. In London, which is where he was from in the 1950s, he was great friends with a very famous English playwright called Harold Pinter. Yeah, we see him in the picture there. Yeah, great. Can you explain a little bit the magnitude that the name Harold Pinter has in Britain? Because who here in the audience knows Harold Pinter? So look, that's about 4. Great. So we have some ground to gain. Could you please explain? All right. Harold Pinter was to English theatre to what the Beatles were to music. Unfortunately he died about 10 years ago. But his legacy and his work is still felt very strongly in British theatre, and not only in England but internationally as well. My father and Harold were best friends. They grew up together in East London, and they formed in the 1950s a group of young men who became known as the Hackney Gang. Yeah, and we all watched Netflix, and we watched Peaky Blinders. They're a gang as well.
in last century, but it's not like a criminal fighting gang, was No, it? I mean, this was a gang of young men. There were 6 of them in total. But their preoccupation was in art and in literature and in film. In the 1950s, they discovered artists like Louis Buñuel and Salvador Dali and Samuel Beckett. In 1955, they saw the first performances of Waiting for Godot at the Arts Theatre in London. And this was the kind of education and as part of their formative years, very much kind of influenced their work. And Harold, at the time was writing a novel that became his one and only novel called The Dwarfs, within which he based the lead character on my father, Mick. Right, so they had a very intense relationship, even your father ending up in a book, and later also in place of Mr. Pinter. But Harold Pinter shot to stardom. Was it the same for your father, Mick? Unfortunately not, no. I mean, Harold's career really took off in 1960. It was the birthday party, his first kind of major play, which, took his career to New York and, into the West End and London and so on. It was a very different story for my dad because, his best friend, his career had really taken off. And unfortunately for Mick, my father, he was kind of left, he was the one who was left behind. If you remember, even I remember, I'm 48 now, but I remember when I was, earlier on in my career, and my best friends were sort of doing really well, at their chosen careers. And we were the ones kind of left going, how did they manage to do that? Like, why them? Why what? Why them? Why them? Why not me? What's wrong with me? So did your father, excuse me, did your father take this lightly? Well, look, he immigrated to Australia in 1960. He became known as became a 10-pound pom, because in those days the Australians were trying to encourage people from England to move to Australia, and they gave them a 10-pound incentive to get on a boat and move there. Yeah, you said 10-pound pom because pom is the derogatory word for people from Britain that Australians use. I'm an Aussie East Ender, so I'm allowed to say it. Yes. And so what happened to your father? Did it also have an influence on the relationship between you and your father? Yeah, my dad really wanted to be a writer. It was only in the aftermath of his death that I discovered, so much about his relationship with Harold and the person that he really wanted to be, because I was born to him when he was in his late 40s, at a time when life had really taken its toll, whereas because he was best friends with Harold, this world famous playwright, he couldn't become the writer, or it was very difficult for him to write his work because he knew that he would always be compared to Harold Pinter. So, so I feel like he kind of drew the short straw in that relationship. But, it didn't impact on their friendship in a negative way, quite the contrary. They loved each other, they were lifelong friends. But what was the impact on you? Well, for me, it was very difficult because, I feel that he was a frustrated artist. His shadow really cast a burden. And the fact that he wasn't able to become the person that he wanted to be, he couldn't become the writer that he wanted to be, I was the one that he took it out on. So it became a very difficult... How did he do this? Oh, wow, that's a big question. But look, there was a very awkward power dynamic always between us. He was the man in my life who had power over me. Even up until he died, it never really changed. 6 months, he died in 2013, and 6 months before he died, we had a big falling out. We were estranged. We weren't speaking. It was kind of after years of arguing over who did what to whom. There was the money, the drink, the divorce, and so on. We just fell out. We couldn't communicate with each other anymore. And unfortunately, he had come down with a brain tumor. And but I did write him in an effort to try and patch things up. But unfortunately, my letter arrived the day he died, and he never got to read it. So at the time, I thought that our relationship was forever frozen in the past, and I was the one who had to live with it.
But in the aftermath of his death, I discovered a play that he had written in the early 1970s, which was him coming to terms with his friendship and relationship with Harold Pinter, and what it was like for him to be written into a Pinter play. And it was a fascinating discovery for me because it gave me an inner insight into his life, into his brain, just into his world and how it was functioning and so on. And was this the start of his power over you? Yes, I mean, look, I began to understand my father's motivation and what really drove him and why he had grown up to be the person that he wanted to be. And in the course of reading the play, I went to the British Library in London, which is the keeper of the Harold Pinter archive, because all of my father's personal correspondence had been acquired by the British Library, by the archive. These were letters which are lifetime of correspondence, many of which were written in the 1950s. So I went into the library and I read all the letters one by one. And as I was reading the letters, I was getting to know my father as a young man. I was getting to know the person that I never knew because, we never really know our parents when they're that age. And as I was reading the letters and understanding, his friendship with Harold and so on, I developed a love and an empathy for my father I never experienced when he was alive. And for the first time in my life, I began to feel like a winner. And my father, Mick, he finally became my hero. And this is when the Truth to Power Beautiful. Cafe Yeah. was born. Can you then, because we, of course, have to go on, Yeah. can you explain to the people what the concept of the Truth to Power Cafe is, how you operate? Yeah. The Truth to Power Cafe is a place where my worlds of theatre, my activism, I'm an HIV positive activist based in London with ACT UP, AIDS Coalition to Unleash Power. So it's a place, it's a theatrical event where my worlds of theatre, activism converge. And during the course of the show, I invite members of the public and the audience to come and perform with me in the show and respond to the question, who has power over you and what do you want to say to them? Yeah, we got a very nice lineup. I see the light has given up power. Oh, Hey! there we go again. You'll be seated there at the DJ booth for us and also ask our participants questions. Yeah. Is there anything that we've missed that people need to know? I thought I might do a little poem. Of course. Which is about my, which was written about my father. It's called Spider Love, and it's based on the original play, which I found, which he'd written in the 1970s. So Rutger, when you're ready, let's go with the music. Yeah, my father, he wrote me once, and he said, the truth is a precipice, a grave into which we all fall into eventually. There's no escaping it. He knew, he was in it. Maybe a bit more volume on it. He put cobwebs on my pillow, crap on my floor. He's my lousy indoor flower, I can't take anymore. Scream it out the window, shout it out the door. He's my lousy indoor flower, I can't take anymore. I can't take anymore. I can't take anymore. I can't take anymore. I'm standing at the center of the turning world, and nothing exists until my brain uncurls. If love comes calling, is it wearing a dress? If it sets my mind on fire, I couldn't care less. But look under the mattress, who's that flat on the floor? I'm the boy in the bangles, I don't live here no more. Love may leave you bruised and battered, but
but you can grow a new heart. I put cobwebs on my pillow, fresh crap on my floor. I've become my indoor flower, the one that I adore. Jeremy, thank you very much. And we'll hear more of you. Then I would like to introduce our next international guests from the band Croaky. If I pronounce that right, maybe they're going to tell me off. Please, ladies and gentlemen, give them a hand. Welcome. Hi. Welcome. Hi, how are you doing? Thanks. Welcome. Welcome, guys. We are very, very, very happy that you guys are here. If you don't know them yet, Google them, Wikipedia, and you see what work they've done, the people they've worked with. Because some people might not know, the style of music that you're playing. When I listen to it, it's like a mix between folk, jazz, classical. Is that about right? Absolutely. This is it. Good. Well, okay. Then we're off to a good start. You guys are based in Poland, but it's not a coincidence that you are here today. Why are you in Friesland? We're here because we're invited to do some project. You know, we've been spending some time in Holland, like 20 years ago, because of that guy who's filming me on iPhone, you guy. Yes. He brought us to Holland to play a tour for you guys. And then after 20 years, our very close friend, who is very involved in theater, in amateur theater, called us and he said, guys, we're preparing something like a project with the people. So would you be so kind and participate in this workshop project for amateurs, for people who have a heart for art and they want to do something with the music, with the theater, with acting. And it was because we know these guys, they're so honest, they so, this is the reason you want, now I got it. Because, it's, sometimes I need the time to understand. With the music, it's easy, and right now you are under the tour play. Yeah. So now we're doing, because of these people, we did workshop yesterday, and this is amazing, because they have so different skills, from professionals to absolute amateurs, and after a while, after 15 minutes, all these people collaborate, they play together, and they have same heart for the music and same spirit for the music. Absolutely great thing. So we're really grateful that we can be with you guys and share honesty in the music with you. Yeah. And before you start playing, what can we expect from you guys in the oncoming year? Are there tours? Are there albums? Are there special things? It's the truth that we're constantly busy. Like last year was really something for us because it was 25th anniversary of our existence. So that was a really busy moment with the albums, with everything what is around, with the labels, chatting around and being around, and many concerts, many albums. This year, we are on tour, so it's the best is if you Google us, go on Facebook and check where we are, because it's really busy. Yes, we're very happy that you're here. Please be ready to be amazed. Give him a hand. Croaky.
Wow. Guys, so great. Thank you very much. And we'll see more of them later up in the show. We're very happy to say. Thanks guys. See you later. We gaan naar onze eerste gast.
Als de mensen nog staan, if there's still people standing there and you want to take a seat, there's some seats left here. You're more than welcome, guys. Thanks that you were here. We gaan onze eerste gast vanavond in de Truth to Power Café. En dat is Ismaël Lots, dames en heren. Ismaël, welkom. Wij kennen elkaar best wel lang al. Dat moet er even bij zeggen. Veel samen gewerkt. Want jij bent een filmmaker en cameraman. Ja, dat klopt. Ja, als mensen cameraman zeggen, dan zeg ik altijd van, nee, dat ben ik niet. Ik ben filmmaker. Dat is, omdat ik ook regie doe en ik bedenk, ik schrijf, ik monteer. Dus weet je wat, dat. Filmmaker, ja. Wel onder andere ook camera, dus ook, ja. Dat is wel een vrij essentieel onderdeel van film. Ja. Filmmaker. Jij legt jouw leven ook vast. Ja. Vrij vroeg begonnen eigenlijk al met videovlogs, hè? Ja, klopt. Ja. Vloggen, eigenlijk film ik mijn hele leven al. Dat klopt, ja. Toen verscheen er laatst, en dat gaan we ook even laten zien, dat kunt u op dat scherm zien daar, een filmpje op jouw Facebookpagina. To future me. Keep going. Keep going. Just keep going. Just keep going. Be yourself. Yes, it's cancer. I know. But that's not you. You are not that. Keep making films. That keeps you going. Keep working out. It works out. Just keep going. Keep traveling. Keep in touch with dear friends. Keep renewing. Be now. Now more than ever. Ever is gone. Now is all you have. Keep going. Just keep going. Just keep going. Ja, daar word je stil van. Dus aan jou nu het woord. Wil je deze microfoon gebruiken of deze? Ismaël Lots, dames en heren. Dankjewel, Jacco. Ja, daar sta je dan. 1 februari van dit jaar kreeg ik dus het meest vreselijke nieuws te horen wat je kunt krijgen over je eigen gezondheid. Longkanker, uitgezaaid, stadium 4. Ik vroeg aan mijn vriendin, die zat naast mij, Caroline, hoeveel stadia zijn er? 5, zei ze. Oh. Thuis kwamen we erachter dat er 4 waren. Dus die dag was echt vol ongeloof. En ik was boos en bang en alles tegelijk. En ik was er ook wars van. Ik had zoiets van, ik ga gewoon door met wat ik aan het doen ben met filmmaken. Met die filmprojecten die ik heb lopen. En mijn ambities naar Hollywood en al die dingen. Ik ga gewoon door. Het is immers mijn passie. Maar toen we thuis kwamen van het ritje van het ziekenhuis, toen dacht ik van ja, dat is eigenlijk heel dom om op hetzelfde spoor door te gaan als waar ik op zit. Want ik heb immers het helemaal niet doorgehad. Ik heb niet geluisterd naar mijn lijf. Ik heb het niet voelen binnenkomen. Ik had een irritante hoest. Hè, Carolien? Echt super irritant. En ik was eerder moe. Maar ja, ik had zoiets van, ja, ik ben 42, dus dat zal wel iets te doen hebben met leeftijd, dat je iets sneller moe wordt of zo. Ik heb het gewoon niet doorgehad. Dus ik had zoiets van, even toch maar niet doorgaan met waar ik op dit moment mee bezig ben. Even alles on hold en focus op mijn gezondheid. Volledig daarop focussen. Dus, dat ben ik gaan doen. En toen was ik het even kwijt. Dan ga ik even spieken. Ik hoor mensen lachen. Dat is gek, hè? De dag van de uitslag was als een achtbaan. Terwijl me een molen
een molen beloofd was. De dokter zei, welkom in de molen. Maar ja, het is een achtbaan, mensen. En ik haat achtbanen. Dat gevoel wat het in je... Als je naar beneden roest, hè, dat gevoel in je maag. Wow. Nee, dat liever niet. Dus, maar ja, die achtbaan die loopt nu. En je kunt er ook niet zomaar even uitstappen. Hè. Je moet de achtbaan afmaken tot die beugels weer omhoog gaan en je kunt eruit stappen. Maar dat ritje loopt nog steeds. Dus, ja. Die dag besloot ik ook gelijk dat bang zijn en mijn kop laten hangen, dat niet echt een optie zou zijn. Want angst is gewoon een slechte raadgever. Natuurlijk ben ik nog wel eens bang en boos, maar boosheid, ja, dat heeft ook geen zin. Dus al jaren ben ik bezig met mijn camera om mensen te filmen terwijl ze zichzelf zijn. Ze staan dan voor mijn camera en dan 3 minuten lang kijken ze in de lens en dan zijn ze volledig zichzelf. Are You Now heb ik het project genoemd. Want het gaat om in het nu zijn. Want het nu is het enige wat we hebben, lieve mensen. En het nu, uitgerekend nu, besef ik dat dat nu het enige is wat mij ook een beetje vooruit kan helpen. Dus ja, dus niet morgen die vriend bellen die ik al heel lang niet gesproken heb, maar nu. En niet volgend jaar pas terug naar Hollywood om door te pakken met de mensen daar. Maar nu, uitgerekend nu, juist nu dat doen. Dus over 2 weken ga ik, lieve mensen. Los daarvan, mijn hele leven pak ik altijd de camera, om van me af te lullen, om van me af te maken. Ik bedoel, dit is mijn kwast, mijn pen, mijn gereedschap om verhalen te vertellen. En dus heb ik hier ook een project voor gemaakt. Ik had zoiets van, ik focus me op mijn gezondheid en de weg naar herstel, met alle voor- en tegenspoed, dat ga ik gewoon vastleggen en filmen en delen met niet alleen mijn familie en vrienden, maar met de wereld, met jullie. Jullie zijn mijn podium. En daar voel ik me goed bij. Want ik leef nu. Het project heet Lots Leeft. En dat kun je volgen via rtvnoord.nl/lotsleeft of via mijn YouTube-kanaal youtube.com/Ismaël Lots. Ik zou zeggen, check het. Nu. Dankjewel. Ja. Nu. Laten we nu eens kijken of er mensen zijn die wellicht een vraag voor jou hebben. Daar is Marianne. En dan, mocht u een vraag hebben nu aan Ismaël, dan kan dat. Mag u uw hand opsteken? Hoeft niet. Kijk eens hier vooraan. Als u even wacht. Wat is uw naam en wat is uw vraag? Ik ben Bokko en ik ben benieuwd hoe het nu met je is. Ik ben nu een beetje... het is een spannende, want ik vind dit heel spannend. Ik bedoel, voor die camera ben ik een hele hoop gewend. Kan ik ook lekker knippen, monteren en zo. En nu is dat live en kijk ik jullie allemaal aan. Of soms ook helemaal niet. Dus dat is heel spannend. En ik ben een beetje ietsje laag in energie, merk ik. Ik had dit iets meer... ik ga nu evalueren voor mezelf. Maar ik had het met iets meer energie willen brengen dan dat ik heb gedaan. Dus zo voel ik me nu. Ja? Ik kwam goed over voor de luisteraars thuis die het hadden gehoord. Iemand anders die nog een vraag wil stellen? Nee. Dan gaan we naar Jeremy. What would you want to ask Ismaël? Well, first of all, I want to say thank you for sharing your story with us tonight. It's very inspiring, very brave, very courageous. Thank you. I'd like to ask you as a filmmaker how important it is to you to tell the truth in your work. Well, as a filmmaker, as a documentary filmmaker, I also do documentaries. It's very important to find the truth behind the story and tell it truthfully to the world. So yeah, it's very important to me. Is there a time in your life where standing up and telling the truth has had a memorable impact on you? Could be now. I think now, yeah, definitely. This is the most personal
truthful thing that I ever did on stage and on camera and in my own work. So definitely now, I think so, yeah. Als ik nog maar vraag, Ismael. Je bent dus in je werk niet bij de pakken gaan neerzitten. Maar ik volg jou op Facebook. En daar kwam laatst een post. Was jij met je vriendin een milkshake aan het drinken of iets dergelijks. Zei je, goed nieuws. Kun je daar iets over zeggen? Ja, het was een groene shake. Melk doe ik al een poosje niet meer, Jacco. Maar Is ook zo. Ja, vegan, hè? dat zijn details. Maar het goede nieuws is dat kijk, ik werk nu 3 maanden. En in die 3 maanden ben ik gewoon heel veel dingen... dat had ik eigenlijk ook willen zeggen, maar het is allemaal vervlogen. Gestopt met suiker en gestopt met alcohol drinken. En heel veel dingen laat ik nu. En ik ben gaan sporten. Dus ik heb het gevoel dat ik in die 3 maanden ontzettend veel heb. Want ik moest heel lang wachten voordat zij wisten wat voor mutatie ik heb. Nu weet ik dat het de EGFR-mutatie is. En ik slik daar nu een kleine maand, Caroline, wat denk je? Een maand, hè? Slik ik daar een doelgerichte pil voor. Dus die heel gericht die kanker aanvliegt. Maar na 2 weken kreeg ik pas een CT-scan die te vergelijken ging met de eerste scan eind januari. En toen zei de arts heel triomfantelijk van... nou, na 1,5 week behandeling kunnen we zien dat de tumor nu toch wel heel erg geslonken is. Het was 3,9 centimeter, nu ongeveer 2,9. Dus een dikke centimeter. Of 2,7 zelfs, zoiets, hè? Whatever. Wauw. Ja, dat was super blij nieuws. Maar ik had wel tegelijkertijd zoiets van... ja, maar ik ben al 3 maanden ontzettend zelf heel erg hard bezig. Dus het kan toch niet van het 1 pilletje komen. Dus ik heb daar, en daar hou ik me ook gewoon aan vast, wat ze ook zeggen... dat ik daar gewoon voor ga. Voor gezond leven, veganistisch eten, en versapjes en sport en noem al die dingen. Maar het gaat heel goed. En films blijven maken. Zeker, ja, zeker. Mag ik even een knuffel geven, Ismael? Ja, Jacco, is graag. Dat kan nu, hè? Dankjewel. Ismael Lots, dames en heren. Dankjewel. Wat fijn. Ja. Ja. Nou, ik heb er gewoon kippenvel van. Maar, zoals jij ook weet, Ismael, the show must go on. Jij gaat eraf. En op komt, als jij eraf bent, Anne de Groot. Applaus. Hoi Anne, goeie. Alles goed? Best nog. Mooi zo. Vertel eens even, waar bist je? Wat was het voor werk? Want dat had er krijgen, maar waarom uit we die uitnodigen? Ik ben dus Anne de Groot. Ik ben antropoloog. En ik heb onderzoek naar homoseksualiteit in evangelische kerken. In Friesland. In Friesland, ja. Dan weet iedereen ongeveer dat het zich ergens waarschijnlijk in Drachten afspelen had, dat onderzoek. Maar ja, lid maar net in dat soort details treden. Zeg maar, het is een anonieme Grutte evangelische kerk in Drachten. We gaan naar die luisteren. Dank u wel. Ja, is goed. Het is net alleen nog Drachten, het is in heel Friesland. Ik ben in meerdere kerken West. Ik zal eerst even vertellen wat een evangelische kerk is, voor de mensen die het net weten. Evangelische kerken zijn heel hip, heel modern. Het is echt feest als binnenkomst. Het lijkt meer op een concert dan op een kerketje in zoals ik het van vroeger ken. Maar tegelijkertijd ben ze heel dicht bij de Bijbel. Het is vrij streng, zo kan je het eens wel zeggen. Dus ze blijven vasthouden op bepaalde normen. En dan heb ik door homoseksualiteit. En de belangrijkste norm daarvoor binnen de kerken gaat eens om het respecteren, zoals het zeggen, van de scheppingsorde. Oftewel, man jet bij vrouw en oorsom. Nou ja, homoseksualiteit leidt dan automatisch best wel lastig. Dat ken net gewoon staan maar. Dus wat ik aan je zien heb, is dat er een skiering maken wordt tussen waar het bist en wat als dost. Nou, daar heb ik een kaartje hoor. Volgende. Daar hebben ze bepaalde regeltjes voor. Soms binnen die regels expliciet versline in beleidstikken. Van als het homoseksueel bist en de dus ik homoseksueel, dan maakt bepaalde dingen dat met waan. Maar die dingen lezen ik volle finer eens. En dat is waar we het hebben over macht. Want daar hebben we het natuurlijk toevallig hoor. Waar zit dat macht net alleen nog luidt bij mensen die op een positie zitten die wat heger is dan de rest. Mensen hebben al geen macht door elkaar. Iedereen heeft macht door iedereen in feite. En dat komt van onderop naar boven toe, van boven naar onderen. Maar het gaat gewoon horizontaal onder elkaar. En het belangrijkste was just, wat ik het belangrijkste vond,
is dat mensen een bepaalde macht over zichzelf hebben. Want ze willen bij die kerken jaren. Want belangrijk in die kerken is het gemeenschapsgevoel, het meerskipsgevoel. Lekker culturele hoofdstad. Dus mensen willen daarbij jaren. Mensen willen de regels naleven. Ze willen ik leven, nooit zou zij ervaren dat God het bedoeld had. Dus ze willen ik graag normaal wezen en heteroseksueel wezen. Maar ja, als ze dan die gevoelens bij zichzelf ontdekken, dan is dat lastig. Dus ik wil even een voorbeeld vertellen van een famke wat ik spritsen heb. Mirjam Jetsen. Mirjam die kwam erachter dat ze op vrouwen voelt. En ze ziet in de evangelische kerken. En ze hier haar hele leven zou inrichten. Ze ging heel vaak naar de kerken daar, al haar vrienden hielden er. Eens elke dag toch zo in de kerken, zong ze op een fiets, versjes uit de kerken. Haar hele leven wie het kerken. En toen kwam ze erachter dat ze lesbisch was. Nou ja, dat we even slikken van Mirjam. Dat is natuurlijk net iets wat zij in één keer binnenkomt van, maar wat Mariëren steeds duidelijker waard. En eerst had ze geprobeerd om het fut te bidden, omdat het waan als het er net weer. Toen dacht ze, oké, misschien is het wel, laat ik het dan maar negeren, want dan kan ik in elk geval blijven wat ik ben. Dan ben ik nog steeds onderdeel van waar ik altijd al onderdeel van wie, waar ik bij jaren voor. Op een gegeven moment was ze verliefd op mijn famke. En toen was dat heel lastig om nog steeds zich te conformeren onder regels en onder machtsvormen zoals ze daar wien. Dus toen is Mirjam uit de kast kwam. En toen kreeg ze te maar hudde klappen voor haar. Toen mocht ze in één keer net meer deelnemen op bepaalde dingen. Toen mocht ze in één keer net meer... wie is in één keer geen volwaardig lid meer. Toen wist zij oors als de rest. Nou ja, en dat is nou in het kerken wist of net in het kerken. Als het onderdeel wist van een meerskip, dan was het net eruit lissen omdat mensen die oors vinden. Hartstikke niet vindt dat leuk. Nou ja, Mirjam dus ik net. En wat ik eigenlijk interessant vind om Mirjam haar verhaal, is dat zij is nou uit de kast en uit de kerken. Zij is trouwd met een vrouw, ze heeft een dochter, ze is nou zwanger van het tweede. En ze blijft zich bezighouden met die kerken. Ze heeft het geloof eens voor zichzelf opjoen. Het is haast helemaal fut, zei ze. Maar ze blijft zich maar bezighouden. Ze blijft van buiten nou, maar ik word van binnenuit, omdat ze zichzelf nog wel christelijk neemt. Blijft zij verlichting, verhalen vertellen binnen die kerken. Om het bespreekbaar te maken. Want dat blijkt heel belangrijk te wezen. Besprek dit onderwerp. Het erover. En dan kerst de chef van, ja, hoe denken we er eigenlijk over? We hebben het eigenlijk over. Is het eens wel zo goed om hele hudde regels te stellen? En dan kom ik bij de conclusie van mijn verhaal. Je zegt eigenlijk dat iedereen macht heeft over iedereen. Mirjam heeft macht over die kerken. Die bezig binnen de kerken heeft macht over elkaar. De voorganger heeft macht over de mensen die te zitten. Maar wat dat ik inhoud is, als je macht hebt binnen het systeem, en dat heeft elke een, dan heeft de macht om het te veroordelen, of heeft de macht om het te behouden. Dankjewel voor die verhaal. Binnen mensen die een vraag hebben. Nee, dankjewel. Nee. Jeremy. If you yourself had an opportunity to speak to the leaders of the church, what would you say to them? That's a very difficult question. I did speak to them, and I was very, very glad that they wanted to receive me. So what I would want to say to them is to think about the impact that they have on people's lives. Because every gay person that I spoke to has been through periods of depression, which can be very severe. So I would say that they should consider the impact. Yeah. Thanks. Dankjewel. Fantastisch. En we kennen alvast even zeggen van mensen die bijvoorbeeld thuis joggen. Giet het onderwerp jou ik on, of die ik on, of die ik on. Let dan op, want na de simmer in onze tweede seizoenshelft van Iepen Up Live zullen we een hele jonnig dwaan over homoseksualiteit en geloof. Even nog in het Hollands. Ben je geraakt door dit verhaal? Heb jij er ook mee te maken of heb je er een mening over te zeggen? Of gaat het jou aan?
na de zomer, vanaf september, gaan we een hele avond doen over geloof en homoseksualiteit. Of bi, of nou, welke variaties dan maar. Dus meld je bij ons. Je kan ons een bericht sturen op onze Facebookpagina Epenup. Wel eerst even liken, kan je een bericht sturen. Mooi. Bedankt voor dit verhaal. And now, for a second time, we're going to listen to the magnificent Croaky. Please give him a hand.
Wow. Thank you very much. En waar meer van Krokishen wil, wie meer van Kroken wil zien, who wants to see more. Ze doen dus mee aan een project van Onder de Tour, in het skaat van de Tour. Er zijn de 26e en 27e nog te zien in de kerk van Rieptjerk. En het is in de middag om 2:30, ook een 2018 project. Dus wees allemaal welkom. Ja. Oké, gaat het, Bokko? Ja, gelukkig. Ja, kan tegen een stootje. Er zijn nog meer flyers, hè? En morgen om 8 uur, Jerry. Mooi. Eva van Netten, kom eens even op het podium, dames en heren. Applausje. Nou, Eva, over wat voor geheim uit jouw leven ga jij vertellen? Over geen geheim, Jacco. Nee, dat hadden we niet afgesproken. Hè? Nee, je bent hier voor een andere reden, want dit concept Truth to Power, wat nu in Leeuwarden is, wat eerder tijdens de Commonwealth Games in Australië was en in Londen heeft gestaan, komt ook naar Welcome to the Village, toch? Ja, zeker. Deze zomer. En dan denk ik bij Welcome to the Village ga ik even de cultuurbarbaar uithangen, wat ik helemaal niet ben. Maar Welcome to the Village is toch gewoon bandjes en bier drinken? Ook, zeker. Dat moet je ook vooral doen, bier drinken. Maar we zijn meer dan alleen een muziekfestival. We zijn een festival voor podiumkunsten, waar dus ook theater bij hoort, maar ook deels een debatprogramma, maar ook alles wat tussen theater en muziek invalt bijvoorbeeld. En waarom hebben we jou dan gevraagd om iets over te vertellen? Want wat doe jij bij Welcome to the Village? Ik maak programma met een programmateam. Dus Geweldig, wat leuk lijkt me dat. het is heel leuk, ja. En nou, die muziek, dat laten we dan even schieten. Wat voor dingen zijn er straks eind juli op Welcome to the Village gezien die buiten het muziekprogramma vallen waarvan je zegt, nou dat is echt te gek? Nou, we hebben een theaterprogramma waar Truth to Power dus ook een onderdeel van is. Naast dat hebben we ook een beeldend kunstprogramma. Dus er komt ook een heel groot beeldend kunstwerk waar ik nog niet zoveel over kan zeggen, maar wat wel immens wordt. Dat is geheim. Het is nog wel een beetje geheim, anders maakt het geen indruk meer. Hè? Is ook zo, oké. Goed. Naast dat hebben we hebben ook een aantal crossovers. We doen ook een concept wat we samen met Explore the North Festival, met Land van Taal en met het Noord-Nederlands Orkest hebben ontwikkeld. En dat gaat meer over, het is een mix tussen muziek en verhalen vertellen. En theater trouwens, dus dat is eigenlijk een mix van 3 disciplines. En zo hebben we eigenlijk nogal veel meer programma wat altijd overal een beetje tussenin valt. Wat ontzettend leuk. Zijn er nog kaartjes of zijn die al uitverkocht? Er zijn nog kaartjes. Ja. Wie heeft er nog geen kaartje? Nou, jongens, dat willen opschieten. Hè? En dan voor Truth to Power, eventueel zoeken jullie daar nog mensen voor die net als hier op het festival als gast hun verhaal kwijt willen bij Truth to Power? Jazeker, ja. Volgende week openen we een inschrijving eigenlijk voor mensen die willen meedoen aan het programma samen met Jeremy. En je kan je dan opgeven als je dat wil en dan kom je vanzelf op de juiste pagina's terecht. Ja, want dat vinden we op de Facebookpagina's of op de website van Welcome to the Village. Ja, beide allemaal. En dan je kan je inschrijven, het is heel makkelijk. En dan uiteindelijk hoor je of je mee kan doen en word je door Jeremy opgevangen. En, Nou, kijk eens aan. Wie theater wil maken, waar het thuis zit en denkt, ik wil op een festival wat vertellen. Ik krijg een verhaal, dat wil ik kwijt. Ik wil wel meedoen. Facebookpagina in de gaten houden van Welcome to the Village. En hou ook maar de pagina van Iepen Up in de gaten. Dan melden wij ook het even als het inschrijfformulier er is. En ik zie hier al een paar mensen zitten waarvan ik denk, die hebben vast een interessant verhaal. Dus goed, Eva van Netten, hartelijk dank. Dankjewel. Applaus. Lydia de Leeuw. Welkom. Nou, we gaan naar de volgende. Jongens, jullie mogen weer klappen. Lydia, welkom. Ik ga je gelijk de microfoon geven zo. Maar vertel eens, wie ben je, wat doe je en waarom hebben we jou uitgenodigd? Ja, op die laatste vraag die laat ik aan jullie. Maar ik ben dus Lydia de Leeuw en ik ben onderzoeker. Ik hou me bezig met mensenrechten. Momenteel voornamelijk de impact die bedrijven kunnen hebben op mensenrechten. En ik denk dat de reden dat ik ben uitgenodigd ben, is omdat ik 4 jaar in de Palestijnse gebieden heb gewoond. En daar nog steeds veel mee bezig ben. En daar zit een machtsverhaal achter. Aan jou het woord. Nou, dank je. Goedenavond allemaal. Om te beginnen, ik ben heel erg blij dat ik ben uitgenodigd. Omdat hoe vaker ik dit verhaal, en hoe meer mensen ik dit verhaal kan vertellen, hoe meer ik denk ik kan opstaan tegen de macht waar ik het vanavond over wil hebben. En die macht die is moeilijk samen te vatten, maar in 1 woord heb ik dat geprobeerd. En dat komt neer op beeldvorming.
ja, wat heeft beeldvorming te maken met hoe je met situaties omgaat en hoe kan macht invloed hebben op beeldvorming? Nou, het gaat dan over de Palestijnse gebieden vanavond. En voordat ik daar ooit geweest was, voordat ik daar actief mee bezig was, had ik eigenlijk een, denk ik, vrij gangbare opvatting die ik nog steeds vaak tegenkom. En dat is, dat is al zo lang aan de gang, daar blijft het altijd oorlog, daar is geen oplossing. Dat is zo uitzichtloos. Ja, religie, hè? Goh, ja. Ja, religie. Zolang die religie blijft bestaan, zolang zullen mensen blijven vechten. 2 vechten, 2 schuld. Nou, zo kan ik nog wel even doorgaan. En dat was eigenlijk wat ik als bagage bij me had toen ik daar voor het eerst naartoe ging. Nou, en er staat daar op het scherm een beeld van een jongetje. Zijn naam Fares Ode. Dat is in de Gazastrook in 2000. Dat is een van de perioden geweest van opstand van het Palestijnse volk. Nou goed, dat beeld, op de een of andere manier is dat beeld me bijgebleven. En het bracht vooral heel veel vragen in me op. Ik dacht, waarom zou je als jongetje een steen gaan gooien naar een tank? Dus op zich, ja, ik zou denken een vrij zinloze actie. Er gebeurt niks met die tank. En ja, wat doet een tank in een gebied waar allemaal kinderen rondom lopen met stenen? Daar is dus iets heel raars aan de hand. En het verhaal van 2 vechten, 2 schuld. Op de een of andere manier botste het met dit soort beelden. Fares Ode is een paar maanden nadat deze foto is genomen doodgeschoten door het Israëlische leger. Hij was toen 14 jaar oud. Ik was toen ook 14 jaar oud. Nou goed, dit speelde dus voordat ik ooit naar de Palestijnse gebieden geweest was. Ik kwam daar voor het eerst in 2009. Ik had toen al een tijd in Zuid-Afrika gezeten, mensenrechtenonderzoek doen en ook bij het Joegoslavië-tribunaal. En ik dacht, ja, die misdrijven uit het verleden, daar kunnen we nu dan van zeggen, zwarte bladzijden, ja, hadden we maar eerder gehandeld. En wat me naar Palestina bracht, was eigenlijk vooral heel veel vragen. En dat ik dacht, ja, er is dus iets aan de hand en er komt blijkbaar geen oplossing. En wat is er dan precies aan de hand? Ik wil dat dan zelf gaan uitvinden. Ik wil mijn eigen vragen stellen. Ik wil met mensen praten. Ik wil dan mijn eigen zintuigen laten werken. En misschien word ik dan iets wijzer. Nou, mijn reis begon in 2009, zoals ik zei, in Nablus. Dat is een stad in het noorden van de westelijke Jordaanoever. En daar kwam ik te werken, als vrijwilligerswerk, in een aantal vluchtelingenkampen. Nou, dan vraag je je al af, vluchtelingenkampen, waarom staan er vluchtelingenkampen en wie wonen daar dan? En dat was dus mijn eerste vraag die werd beantwoord, namelijk, er zijn 5 miljoen Palestijnse vluchtelingen wereldwijd. En die wonen in de Gazastrook, in de westelijke Jordaanoever en in omringende landen. Ja, en daar was dus een eerste eye-opener voor mij, namelijk dat Palestijnen al 70 jaar lang verdreven zijn van hun land en niet terug mogen keren en dus vluchteling blijven. Inmiddels zijn er ook heel veel Palestijnse vluchtelingen uit Syrië. Ze waren daar dus als vluchteling in Syrië en zijn nu vanuit Syrië weer vluchteling, bijvoorbeeld in Nederland. Dus het is een voortdurende vluchtelingenbestaan eigenlijk. Vervolgens kwam ik natuurlijk in aanraking met een bezettingsleger. Daar had ik dan wel iets over gehoord, want ik wist dat er een bezetting aan de hand is. Maar als je dan aan de checkpoint staat bij soldaten, dan is dat toch een heel ander verhaal. En als je dan oog in oog staat met kolonisten, waarover je wel wat hebt gehoord in de media, maar zonder context, dan is dat toch een ander verhaal. Dus waar ik al heel snel achter kwam, is dat kolonisten daar met straffeloosheid eigenlijk mensen kunnen aanvallen, vee kunnen afschieten, landbouwgrond kunnen platbranden. En het leger, het Israëlische leger, biedt bescherming. Dus toen begon ik me steeds meer af te vragen, waar zit dan het probleem in die beeldvorming? En ik denk waar ik op uitkwam is dat we dus hier in Nederland heel vaak geen context te horen krijgen. Wat houdt een nederzetting in? Wat zijn kolonisten? Wat is een bezetting eigenlijk? En wat ik geleerd heb, gewoon in omgang met mijn vrienden daar, is dat bezetting kan inhouden dat je gaat slapen 's avonds en niet weet of je 's ochtends in je eigen bed wakker wordt, of dat je bent opgepakt 's nachts en ergens in een cel zonder aanklacht zult wakker worden. Dat je niet weet of je huis kan houden, of dat je daar op een gegeven moment uit wordt gegooid om plaats te maken voor een nederzetting. Dat soort hele basale dingen, dat je dus niet weet hoe je leven er de dag daarna of het jaar daarna eruit ziet vanwege zo'n politieke context. Ja goed, daar zou ik nog heel veel voorbeelden van kunnen geven, maar die tijd heb ik niet. Dus mijn conclusie was vooral dat die context vaak achterblijft en we daarom niet
kunnen duiden wat we in het nieuws te horen en te zien krijgen. Ik heb 2 jaar in Nablus gezeten. Daarna ben ik bij een lokale mensenrechtenorganisatie in de Gazastrook gaan werken. Het was heel moeilijk om binnen te komen. Er is al ruim een 10 jaar lang een blokkade rust er op de Gazastrook. Dus ik wist niet zo goed wat ik me daarbij voor moest stellen. Het is een heel geïsoleerd gebied. En ik kwam daar toch in 2011 binnen via Egypte. Ja, en het viel me meteen op dat het een grote openluchtgevangenis is. Dus ja, het is heel gek om je voor te stellen dat dus de bezettingsmacht, het Israëlische leger, bepaalt welk voedsel er naar binnen mag, welke medicijnen er wel en niet naar binnen mogen, bouwmaterialen, wie er wel en niet in en uit mogen. Dus de economie is totaal ingestort, er is complete uitzichtloosheid. Nou goed, dat zien we dus ook in de protesten. Nu, ik neem aan dat de meesten van jullie wel in de media hebben meegekregen dat er demonstraties gaande zijn in de Gazastrook, aan de rand van de Gazastrook. En wat er hoe vervolgens de reactie is vanuit het leger op die demonstranten. Ja, nu is dat zichtbaar in het nieuws. Maar ja, ik moet helaas vertellen dat ik dus 10 jaar lang al betrokken ben bij het geweldloos verzet vanuit de Palestijnen. En dat ik dus ook 10 jaar lang al heb meegemaakt hoe mensen om me heen, bekende en onbekende, met zwaar geweld te maken krijgen vanuit het leger. En dat geweld, en dan moet ik denk ik er een eind aan gaan breien, dat geweld een symptoom is en niet het probleem. Dus heel vaak wanneer die beeldvorming wordt gedaan in onze media, dan gaat het over hoeveel bommen of hoeveel doden en hoeveel huizen vernield zijn. En dat is eigenlijk een niet zo relevante vraag, want het verklaart niks en het legt niks uit. Dus ja, ik hoop dat met dit soort hoe zal ik het zeggen, presentaties, dat ik kan aanwijzen van er is een bezetting aan de hand, er is een verdrijving van een volk aan de hand. En daaruit komt geweld voort. En geweld is een symptoom daarvan. Dus dat ook de oplossing politiek is. En geen onmogelijke oplossing, geen oneindige oorlog dus. Verder, ik denk als laatste punt nog. Wat het ook het heeft me niet alleen iets geleerd over de context Palestina, Palestijnse gebieden, maar ook breder ben ik denk ik kritischer geworden en ben ik meer open gaan staan voor mijn blinde vlekken, de gangbare beeldvorming en de macht die daarover uitgaat, versus de verhalen die ik normaal niet hoor. Dus bijvoorbeeld het koloniale verleden van Nederland. Daar ben ik veel meer voor open gaan staan, denk ik, om daarover te leren en om me daarin te verdiepen. Nog zoiets, bijvoorbeeld het onbeperkt winst maken door bedrijven. Dat eigenlijk een soort van natuurwet is en we daar ook geen vragen meer over stellen. Daar ben ik me ook meer in gaan verdiepen. Dus ik denk, de tegenmacht eigenlijk, wat je tegen die macht kan doen, is nieuwsgierig zijn, kritisch zijn en openstaan voor nieuwe informatie. Ja, dankjewel, dat was het. Super, dankjewel. Een hele mooie conclusie. Is er iemand die in de zaal een vraag heeft? Want anders gaan we naar Jeremy. Kijk, ik heb hier een vraag. Ja, hier. Ja, hier ook. Ja. Wat is je naam en wat is je vraag? Mijn naam is Jos en ik volg het natuurlijk al heel lang, de geschiedenis van het ontstaan van Israël. En ook hoe het verzet daar is gegaan, dat is nu ook verweven met de andere landen. En ik bedoel, het is niet alleen de Gazastrook natuurlijk, het is ook het verzet wat in Libanon is. En we kennen allemaal de vreselijke verhalen van de kampen in Shatila en alles. En dat is niet alleen de afgelopen 10 jaar, dat is, zoals jij zei, al heel lang. Maar ik vraag me altijd af hoe iemand je staat hier nu op het podium en ik vraag me altijd af, hoe is het toch... hoe denk jij dat jij het verschil kunt maken? Ja, goede vraag. Dat vraag ik me ook wel eens af. Ik vraag me niet af van, gaat dit iets uithalen? Wat ga ik hier nou mee bereiken? Ik denk dat wat ik doe komt meer voort uit het gevoel dat ik dit moet doen. Dat als ik het verhaal vertel en dan wordt het misschien weer ergens opgepikt, wordt het weer doorgegeven. Dus ik denk niet dat ik het verschil ga maken. Ik denk dat we er allemaal voor nodig zijn. Wat ik in Zuid-Afrika van heel veel mensen meekreeg was, zij hadden nooit gedacht
dat er bijvoorbeeld een relatief geweldloze overgang zou zijn vanuit apartheid. Maar die is er wel gekomen. En ik denk niet dat er toen enige anti-apartheid-activist was die gedacht heeft, ik ga het verschil maken. Maar ik denk wel dat ze allemaal nodig waren. Dus ja, ik denk dat het is een doorgeven van. Dankjewel. Dames en heren, wacht. Nee, natuurlijk. Ik wil al afronden. Sorry, Jeremy. Of course, last question is for you. Thank you. I understood your last point about information and etc. I was just wondering, I'm also very frustrated over what's going on in Gaza at the moment. So if there is one thing that we can do, us in this room and those looking on at home tomorrow to help resolve this situation, what would it be? What do you advise? I have a long list, but I guess I should give a short list. Yeah. Well, I think, first of all, it's really important to look at our own power. What are the things that we have influence over? So we can all vote. And if the preferred party has a very lousy policy on the Middle East, then either address your party or maybe consider changing. So it's your political constituency, I would say. Also news. I mean, social media is very powerful. And I think a lot of organizing, not only on Palestine, but many issues, happens through social media. And it is being noticed by those whom we deem are more powerful than us. So there is a reaction to that. And we are consumers. So don't buy, I mean, just as much as we won't like to buy blood diamonds and we don't want to buy clothes that were produced by through child labor, don't buy produce that are linked to the violation of rights in Palestine. So I think those were three of the things that I would think is very doable for all of us. Yeah. I'm there. I'm doing it. Okay, good. Thanks. Applaus. Ja. Ja, en dan ben ik nu krimp ik in belangrijkheid. Want dat is toch wel fantastisch hoor. Een echte kampioen. Kom je erbij, Esmee? Esmee Visser, dames en heren. Wie heeft ook met de adem ingehouden naar de tv zitten kijken voor de laatste meters? Ja, kijk eens hier allemaal. Mensen krijgen weer opnieuw kippenvel. Nog een keer applaus. Hoor ik, fantastisch. Nou, Esmee, ik geef jou gelijk het woord, want jij hebt helemaal geen introductie meer nodig. Nou, ik stel me toch even zelf voor. Ik ben dus Esmee Visser, schaatster. Ik heb me iets meer dan 3 maanden geleden dit gewonnen. Ik ga hem omhangen, dan krijg ik misschien iets meer, ga ik iets meer in mezelf geloven. En dan gaan we deze speech doorstaan. Nee, met dit, als ik dit voel en er weer naar kijk, dan krijg ik weer een beetje de macht en het geloof in mezelf en wat ik eigenlijk gedaan heb. En dat ik echt power bij mezelf was. En het doet me denken aan dat ik, hoe sterk ik was. Niet alleen lichamelijk, maar ook mentaal. Maar wat is nou die kracht dat me dit seizoen dit heeft gebracht? Want eigenlijk van tevoren was dit totaal niet in mijn gedachten opgekomen. Voor over 4 jaar was Olympische Spelen mijn doel. En wat zijn dan die punten? Plezier, allerbelangrijkste. Daarnaast de onbevangenheid. Doorzettingsvermogen. Mijn perfectionisme. Zelfverzekerdheid. Maar ook aanpasbaarheid. Bij perfectionisme gaat heel vaak samen dat je moet het beste. En alles moet het beste. Het moet altijd beter. Alles. En je kan eigenlijk niet echt tegen veranderingen uiteindelijk. Maar toch heeft die aanpasbaarheid, dat ik ook dingen heb los kunnen laten dit seizoen, heeft mij ertoe gezet dat ik dit heb kunnen bereiken. En daarnaast ben ik daarmee eigenlijk gepaardgaande ook veel zelfbewuster geworden over mezelf. En dat is ook iets wat heel belangrijk is en heeft bijgedragen. En dat is ook, die zelfbewustheid is ook wel een beetje eng. Want dat is eigenlijk de vraag van wie of wat heeft de macht over mij. Ik kan nu zeggen, na 3 jaar heel veel geleerd te hebben, dat ik voel me nu echt dat ik zelf de macht heb. Dat ik de macht over mezelf heb. Maar dat is niet altijd zo geweest. Ik heb mij
ook wel onderdanig gevoeld eigenlijk. Maar niet... Ja, daar kon ik toen niks tegen doen. Ik wist wel dat ik door andere mensen overrompeld werd. In de schaatswereld is ook best wel hard. En ja, je moet echt voet bij stuk staan. En ja, er zijn gewoon... Iedereen die wil het beste voor zichzelf. Dus je wordt heel snel overrompeld. En dat is iets wat ik geleerd heb te doen dit seizoen. Ik heb mijn eigen weg gekozen. Ik ben kritisch geweest. Heb informatie die ik kreeg, welke ik dacht nuttig te zijn, heb ik in me opgenomen. En de rest heb ik van me afgeslagen of heb ik gewoon niet op gelet. Ik heb ook informatie gefilterd op de positiviteit en de negativiteit. Ja, weet je, van negativiteit word je alleen maar minder zelfverzekerd, minder krachtig. Dus waarom zou je dat tot je opnemen? Ga van het positieve uit. Ja, bekijk het positief. En dat heb ik dit seizoen ook heel erg gedaan. Maar daar kan de omgeving ook heel erg bij bijdragen. Mijn team, eentje terug op de dia. 2 terug en nog eentje terug. Ja. Dat is mijn team dit seizoen geweest. Een groep met allemaal jongens. Het was een nieuw team voor mij. Maar jongens, ik hou van jongens. Gewoon om hoe ze zijn. Het ene oor in, andere oor eruit. Je kan praten over van alles en nog wat. Maar het maakt niet uit. En bij vrouwen gaat het altijd maar gaan we door over roddelen. En ja, wat ik zei, ik wil positief zijn en gewoon een beetje plezier overal in zien. Nou, die jongens hebben mij daartoe bijgedragen. Maar daarnaast met de trainingen super fanatiek. Zij daagden mij echt heel erg uit. En daardoor heb ik mijn prestaties lichamelijk kunnen neerzetten. Verder hebben zij mij ook heel veel zelfvertrouwen gegeven. Al na een maand bij hen in de groep te zijn, zeiden zij al tegen mij: ja, Esmee, jij gaat de Olympische Spelen halen. Waarna ik alleen maar aan het lachen was. Want ik dacht, ja jongens, leuke grap jongens. Ja, echt heel grappig allemaal. Maar we gaan gewoon trainen, toch? Maar ze hebben uiteindelijk wel gelijk gehad. En zij hebben altijd achter mij gestaan. En dat vertrouwen, dat zelfvertrouwen, dat heb ik altijd gevoeld. En heeft mij net dat extra krachtige setje gegeven om echt de macht over mezelf te hebben. En over mezelf te grijpen. En die macht om te kunnen zetten naar iets moois, een prestatie. En meer zelfverzekerdheid. Daarnaast ook mijn coach, die heeft ook bijgedragen aan dit, de volgende. Mijn coach fietste wel eens mee. Nou, dit was David en Goliath. You know how the story ends. Nou, and the story ended exactly that way. En ja, ik vind het gewoon een fantastische foto. Als ik er weer naar kijk, dan denk ik, ja, dat is gewoon... Ik heb zoveel plezier gehad bij het afgelopen seizoen. En dat plezier drijft je echt tot onwerkelijke dingen. Dus dat wil ik iedereen meegeven. Dat, ja, bekijk het positief. Zet de positieve energie om. Denk wat jij jezelf... wat zelf goed voor je is. En dus filter de informatie die je krijgt buitenaf. En gebruik het wat handig is, wat nuttig is. En word daar sterker van. Als je sterk in je schoenen staat, dan gaat alles zoveel gemakkelijker. En om op mijn perfectionisme terug te komen... Dat was op een gegeven moment... Ja, mijn perfectionisme is eigenlijk een beetje doorgedraaid geweest. En dat resulteerde eigenlijk dat ik mezelf te veel druk oplegde altijd. Het was nooit goed. Ik was nooit tevreden met mezelf. En toen vroeg ik mezelf op een gegeven moment af... Ja, wanneer ben ik dan blij met mezelf? Wanneer heb ik het goed gedaan? Wanneer mag ik juichen na een wedstrijd? Want ook al word ik eerste, maar ik ben niet blij over mijn rit... want dat had beter gekund en dat had beter gekund. Wanneer ben ik dan tevreden met mezelf? En ik wist het antwoord eigenlijk niet. Wanneer ben ik nou echt... Ja, kan ik nou mezelf waarderen? En dat was niet alleen in de sport, maar ook op de studie. Ik haalde altijd 9's.
Maar ik kreeg er eigenlijk bijna geen waardering voor terug. Waarvoor deed ik het eigenlijk? Want sessies zijn ook goed. En ik werd er ook wel op gewezen door de buitenwereld. Maar ik vond hen nooit goede redenen hebben waarom ik het anders zou moeten doen. Maar toen ik meer over na ging denken en zelf bewuster werd... en ja, meer echt over mezelf na ging denken... dacht ik, ja, ik moet het loslaten. Ik moet minder druk gaan voelen. Dan kan ik misschien meer plezier eruit halen. En dat ben ik gaan doen. En mede dankzij de groep heb ik dat kunnen doen. Ik heb elk trainingswedstrijdje echt als een trainingswedstrijdje gezien. Ik heb niet overal dezelfde druk opgelegd. Dus op grote momenten mag ik mezelf druk opleggen. Dan moet ik presteren. Op de kleinere momenten kan ik mezelf wat lossigheid gunnen. En het is wel grappig, want ook dan kwam ik tot echt hele supergoeie prestaties. Dus ja, waarom zou ik dan eigenlijk teruggaan naar altijd mezelf druk opleggen? Want ja, nu kom ik er ook zonder die druk te voelen, kom ik ook tot hele mooie prestaties. Dus dat heb ik er wel van geleerd. En die weg wil ik heel graag blijven ingaan. De volgende slide. Dit is nog één puntje die ik wil benoemen. Wij waren voor de Spelen nog in Insel op trainingskamp. En ja, wat ik zei, ik werd altijd uitgedaagd door de jongens. Ik ging er altijd achteraan en ik hield het eigenlijk altijd bij en het ging steeds beter. En toen op de laatste dag van het kamp kon ik het niet meer bijhouden. En ja, mijn perfectionisme, mijn doorzettingsvermogen, echt, mijn gezicht stond op janken. En ik was echt niet blij. Maar mijn coach, die was echt super blij. En die zei van, ja, ik zat al de hele tijd te wachten op dit punt. Jij moet een keer kraken. Jij moet een keer vermoeid zijn. Want dan zitten we op de juiste weg richting de Olympische Spelen. Want je moet een keer vermoeid zijn. Dus hij had allemaal argumenten daarvoor. En ik was eigenlijk... Mijn gevoelens en mijn emoties kwamen uit subjectieve dingen. Uit gevoelens. En toen weer goed nadenken. Oké, hij komt met argumenten en dat is eigenlijk wel waar. Dus oké, misschien moet ik wel blij zijn ook. Dus eigenlijk het negatieve wat mijn perfectionisme mij ingaf, heb ik toen ook eigenlijk wel weer snel ook om kunnen zetten van... Yes, eigenlijk, misschien ben ik wel echt wel goed op de goede weg bezig. Dus maak er iets positiefs van. En ook zijn woorden, die brengen mij altijd positiviteit. Ik heb een speldje, heb ik nu ook om. Heb ik van hem gekregen. Het is een heel klein buffeltje. Omdat ik volgens hem het buffeltje ben van hem. En daarmee wil ik het afsluiten. Dat is een geweldig verhaal. Is zo'n ding nou zwaar? Oké, wauw. Dat is ook al bijna een soort training. Nou ja, toen ik het omgangen kreeg, ik had geen idee. Dus ik zat wel zo'n beetje van, oh ja, wow, dat is best wel echt zwaar, ja. Fantastisch. Fantastisch verhaal ook. We hebben een vraag van Facebook, Jasmine, begreep ik. En Jasmine heeft nu de vraag van Facebook. De vraag is van Annebrecht de Vries en ze vraagt, ben je wel eens onzeker geweest? Nou ja, dat heb je natuurlijk al net een beetje aangegeven. Dus ik denk dat wij tot een vervolgvraag kunnen komen. Wat zijn nou de dingen die jou onzeker maken? Want mensen om jou heen zeggen dus bijvoorbeeld wel van, ja, goed gedaan, maar er blijft toch altijd dus dat bij jou een beetje zitten van, ja, ik weet het toch niet helemaal. Waardoor komt dat? Ik ben inderdaad nog best wel veel onzeker eigenlijk. Ik probeer dat dus nu een beetje te verbergen steeds. En dat werkt op zich wel. Ook om mezelf te overtuigen. Dus door dat proberen niet te laten zien, dan kan je jezelf misschien ook meer overtuigen dat je het helemaal niet bent. Maar die onzekerheid, dat blijft ook gewoon met training. Ja. Eigenlijk elke training wil ik eventjes tot de max gaan om te voelen of ik het nog kan. En dat is wel een klein gevaartje ook, want je mag niet altijd maximaal gaan. En dus die je wilt jezelf altijd een beetje testen.
En dat is ook zo, weet je, in de sport is het ook. De ene wedstrijd rijdt iemand heel goed en de andere keer kan het weer helemaal verschillend zijn. Dus die onzekerheid is ook niet, ja, die is op zich wel gegrond, zeg maar, om dat te hebben. Heb je het ook misschien gewoon nodig om te kunnen presteren? Ja, ik denk het ook, want je wilt altijd het beste van jezelf laten zien. En als je, ja, misschien als je toch een beetje onzeker bent, dan wil je toch misschien net iets meer laten zien. Jeremy, what is your question for Esme? My question for Esme is, as artists, what can we learn from athletes? I don't know how artists exactly. I don't want to say something about artists. But maybe how I think about artists is the wrong way. But how do you think about art? Yeah. Are you a fan? Yeah, but yeah, it's a very different part. Like it's a different life, but I think like what I do in the sport, I follow my own way and do my own things, and I think it's for artists that's the most important, to be creative and do what you want to do, and show yourself, and that's exactly what I also want to show as an athlete. I don't want to be one of those athletes. I want to be the best athlete, and in my way, be happy. Show me as a happy girl that loves skating and that is totally going for it. Excellent. I think a lot of artists could learn from that, don't you think? Thank you. Yes. Applause. Not only very fast, but also very wise. Esme, thanks very much. And now for the last time, we're going to listen to Croaky, and then we have two more guests. Give them a hand, Croaky.
Wauw. Nou, ik zie daar één iemand met rode kontjes. Nou, je kan ze nog zien morgenavond en zaterdag en zondag in Rieptjerk. We kunnen je nog een flyer overhandigen. Eventueel ook vertellen waar ze vanavond nog te vinden zijn. We gaan naar onze volgende gast. Regina Bijlsma. Applaus. Hoi Regina. Weet je wat we gaan doen? Ik ga jou het woord geven, Regina. Want wat heeft macht over jou en hoe heb je dat overwonnen? Dankjewel, Jacco. Een hele goede avond. Normaal sprutsen doch ik het in het Fries, omdat ik natuurlijk echt van Noorden wie een live vlogje. Maar ik ben in de polder geboren en Nederlandstalig opgevoed, dus mijn hart spreekt, Nederlands. Wat heeft macht over mij? 17 oktober 2013 stierf mijn zoon. Hij was al weg, met zijn gitaar op de rug, 50 euro op zak en een rugzak vol talent aan muziek. Hij wilde wereldberoemd worden. Hij was vastbesloten om een bekende muzikant te worden. Hij heeft dit ook geprobeerd. Het ging hartstikke goed. Maar 22 oktober, 5 dagen na zijn officiële dood, kreeg ik het bericht dat hij niet meer was. En 5 jaar lang, althans eerst 3 jaar lang, was er een bepaalde macht die invloed op mij had. En daar heb ik een gedicht over geschreven. En het gaat met name over het feit, als je diep verdriet hebt en je hebt de behoefte aan om dit te delen, dat taboe te doorbreken, om je kwetsbaar op te stellen, dat het niet altijd zo behoeft te zijn dat er luisteraars zijn. Mijn gedicht hierover. Ik heb het geschreven na een bezoek aan een therapeut die mij zou moeten helpen toen. Ze gaf advies, wees open. Deel met je vrienden dat je dit jaar het gemis overvalt, het verlies van de pijn. Maar ik ben bang, mevrouw. Kwetsbaar zijn kan ook afschrikken. Is er dan niemand meer? Vroeg ze. Jawel, gelukkig. En wellicht ook degene die ik nu ben vergeten. Terugtrekkend in de schaduw van mijn verdriet. En ik deel met nieuwe vrienden, mevrouw, dat hoop ik dan. Verlies ligt namelijk altijd op de loer, mevrouw. Recent stierf ook mijn ex-geliefde uit het leven gestapt. Maar ik heb een werkmodule voor u, voor verwerking van verlies. Dan kunt u opdrachten schrijven. Hoe kan het nou, mevrouw, dat u steeds in een emotie schiet? Het is gewoon eenzaam, mevrouw. Het voelt alleen. Wetende dat ik niet de enige ben. Goed, mevrouw, ik neem uw advies ter harte. Ik open mij weer. Ik laat het ze weten. Ik schrijf het ze. Ik maak gedichten. Om de tranen als juwelen te ontvangen. Als ik luister naar deze muziek. En het liedje waar ik toen naar luisterde was Maaike met Dat ik je zo mis. Dit is een introductie van mijn verhaal. Mijn verhaal gaat over Jim. Jim Sluiter. Een jonge muzikant die op reis ging en de wereld wilde veroveren. Hij was een spiegel voor mij. Hij was mijn zoon. En ondanks dat wij in het leven regelmatig als kemphanen tegenover elkaar stonden en ik het absoluut niet eens was met de keuzes die hij mij voorlegde in zijn leven te maken, spiegelde hij mij één ding. Mam, wees jezelf. Maak je eigen keuzes en maak je eigen dromen waar. En hou nou eens voor eens en altijd op met de gedachte, wat denkt iemand anders ervan? Hou nou eens voor eens en voor altijd op zo perfectionistisch te zijn. Ik heb het net eerder gehoord. Wat trouwens een fantastisch mens, hè? Geweldig. Maar dat spiegelde hij mij. En met de dood
die mij tegen horen kwam 5 dagen na zijn overlijden, stortte natuurlijk mijn wereld in. Delen was niet zo vanzelfsprekend, hoor. Behalve dan die eerste periode, wanneer iemand er oren naar had, wanneer iedereen ervoor open stond en iedereen mij vroeg: hoe gaat het? Ik weet niet wat ik moet zeggen. Maar een aantal maanden daarna merkte ik al gauw, het verhaal was verteld. Er viel niet zoveel meer te delen, want men had er genoeg van. En nog meer verliezen kwamen op de loer. Mijn liefde ging weg, vrienden die niet meer langskwamen. En toch moest ik vooruit. En in 2016 kreeg ik de kans om samen met Kees van der Spek in het programma Moord of Zelfmoord, want dat was ook nog de suggestie dat mijn zoon uit het leven gestapt zou zijn, kreeg ik de kans om boven water te krijgen dat het godzijdank een ongeluk was. En gaf het mij de motivatie om op te staan. Ook nog na het verlies van een zielemaatje, ex-geliefde, besloot ik om het even op zijn iers totaal te rouwen. Drinken, zuipen, roken, gewoon alles laten gaan, huilen, janken, laat het maar zijn. En na 14 dagen had ik het gevoel of mijn zoon en mijn ex-geliefde tegenover mij aan tafel zaten en met de vuist op tafel sloegen en zeiden: en nou is het genoeg, anders kom je daar waar wij nu zijn. Op dat moment besloot ik mijn passie weer op te pakken. De spiegel die mijn zoon mij had laten zien. Ik doe wat ik wil. Ik ga waar ik sta. Ik maak mijn reis. Ik wil muzikant worden. Of jij het nou wil of niet. Maar ik wou het natuurlijk wel. Op dat moment, 2016, heb ik meegedaan aan een programma Moord of Zelfmoord. Wij kregen de erkenning. Het was een ongeval. Het was een ongeval. Kindje wil niet weten hoe blij ik was dat het een ongeval was. Want het bleef een heel ander perspectief. Maar het verlies en het verwerken kon toen pas beginnen. En dat deed ik door te doen. Door het voorbeeld te volgen wat mijn zoon deed. Hij filmde zichzelf op weg naar Barcelona. Elke dag toen nog gewoon een uur filmen, hè, want knippen en plakken kon hij niet. Maar ja, dat kan ik ook niet, dus dat scheelt. En ik heb zijn voorbeeld opgevolgd. Ik ben gaan vloggen, maar als een typetje. Als mijn alter ego Brechtje Vlechtje, maar ik zeg altijd, het is natuurlijk mijn tweelingzuster. Hè? Er zijn er 2. Dus dat heb ik gedaan. En ik kwam in een character en ik kwam onder de mensen en ik kon mijn verhaal weer vertellen, maar niet het verhaal wat mensen niet wilden horen. Nee, ik kon mijn eigen verhaal gaan maken. En dit verhaal, dat ga ik doormaken, want ik vind dat deze open wond tijd wordt om een litteken te worden. Een litteken wat ik met liefde zal dragen. Wat liefde zal voortbrengen. Een litteken die ik dichtloop, dichtlift, dicht speel met muziek. Wanneer ik in oktober de reis ga maken die mijn zoon ooit gemaakt heeft. En ik leg mijn rugzak van verdriet daar af. Om de toekomst verder verlicht tegemoet te treden. Ook als medevoorbeeld voor mijn andere 2 kinderen. Die ook graag nog in dit leven een leuke moeder naast zich willen hebben. Dank u wel. Wil jij de microfoon? Jawel hoor. Jeremy, your question. My question. After all is said and done, do you think is love really the answer? I really think love is the answer. It's the energy everybody knows, everybody feels. And you asked me a question in the beginning when I was arriving. You said, what has power over you? I just told you the power of grief, the power of not possible to share anymore because you're afraid that people don't want to know. When my son was brought to the cremation center, his coffin was into our home, and I was sitting next to him, and I was realizing, and I was feeling the deep carve, the deep cut in my heart. It was pulled out, the pain. I felt it physically.
But then, when I thought, well, it can't be heavier. It can't be. I don't know what I have to do with this pain. I can't survive this. I'm afraid. What's going to happen? Then, the feeling I've got was an angel beside me. It was a feeling. I couldn't see it. But it was a feeling. There was an angel beside me. And he was putting his wings around me. And he was lifting me up higher. Just far away from the pain. And that's when I felt the love. And then I was conscious of the fact you can choose. Love and pain is the same path. But I choose to pull it around and to keep love alive. Dankjewel. Dankjewel. Applaus. Geweldig. En wacht eens even, jij doet je doet toch een crowdfunding actie om naar Barcelona te kunnen? Daar mogen we wel even reclame van maken. Ja. Heel snel even. Ja, dankjewel. Nou, ik ga dus naar Barcelona en ik ben dus ook bezig met vloggen en ik ben bezig met film maken ook. Ik zou heel graag een stage lopen bij de omroep. Ja, ik heb inmiddels de brieven verstuurd. Ik heb de brieven verstuurd. Ja. Maar ik heb een crowdfunding opgezet. Die is te vinden op mijn Facebookpagina Regina Belsma. Dat is donatie. Is dat. En ik wil graag gewoon goede materiaal verzamelen om een goede documentaire te maken over de beleving van rouw. Maar ook het loslaten er weer van. Nou, wij gaan hem delen op de pagina van Iepen Up. Dat gaan we vanavond nog doen. En ik zou zeggen, begin hier alvast maar met de collecte, want niemand durft nu niet meer te geven. Haha. Oké, bedankt, Regina. Ja. Ja, dames en heren, dan gaan we nu naar onze laatste gast. Jerry, kom erbij. Jerry Afrier, dames en heren. Nou, ja, de eerste vraag is natuurlijk, ben je zonder hindernissen en blokkades in Friesland geraakt? Ja, zeker. Zeker. Ik bedoel, niet alle Friesen zijn zo, toch? Nee, dat klopt. Nou, daarom van harte welkom hier. Vanavond is dit de eerste keer dat je weer terug bent in Friesland na vorig jaar de intocht? Ja, ik heb het gevoel dat ik eerder ben geweest, maar ik kan me niet herinneren. Dus dit is in ieder geval de eerste bewuste moment dat ik meemaak, denk ik. Nou, fantastisch. Ook voor jou is de vraag, wat heeft macht over je en hoe heb je het overwonnen? Ik geef jou de microfoon. Yes. Ik zou eigenlijk... Wou je deze hebben? Oké, dan gaat hij zo omhoog. Dat kan niet, zegt de geluidsman. Oh, sorry, de geluidsman zegt het kan niet, dus je moet het even met deze doen. Vind je het oké? Ik moet... Zal ik een beet houden, anders hoor je? Dat is een beetje raar. Oké. Nou, we gaan het even oplossen. Deze kan echt niet. Oh, wacht. Daar komt een standaard aan. Daar gaan we hem opzetten. En dan heb je je handen vrij om te lezen. Zo. Dank u wel. Yes. Ga je gang. Yes. Shit. My check. Ik wil sowieso allereerst zeggen dat Esmee een nieuw fan bij heeft. Echt, ik kreeg gewoon kippenvel toen je gouden plak tevoorschijn haalde. Ik dacht, ik heb dat gewoon niet heel vaak. Mijn dochtertje zit op turnen, selectietrainen en elke dag, ze verbouwen ons hele huis tot turnencomplex of zo. En ik moet eerlijk zeggen, zij is... ja, ik heb de in ieder geval verteld, want het kost wel wat hoor, om die contributie en noem maar op te betalen. En ik heb met haar een deal gemaakt dat ze stop moest en alles terugbetalen. Het is gewoon studiefinanciering. Nee, ik hou echt van talenten. Echt. Ik wilde eigenlijk een gedicht voordragen. Ik was op zoek naar het gedicht. En toen kwam ik volgende test die ik hier ga lezen. En ik denk dat het beter bij past. Dus waarschijnlijk moest het zo zijn. Dus geef me niet de schuld. Geef me de schuld van mijn browser of iets.
Ik wil hebben, als we over macht hebben, kunnen we niet om angst heen. En ik denk dat dat heel een belangrijke gegeven is. Dat angst houdt eigenlijk zelden het goede van ons naar boven. En ik wil eigenlijk over angst hebben. De angst die ons in gevangenschap houden. Maar ook de angst die als we ons kunnen ervan verlossen, denk ik dat we echt verder komen met elkaar. Angst houdt ons gevangen in een van de mooiste landen van de wereld. Iedereen heeft angst voor iets, voor de ander of voor elkaar. Maar zijn al die angsten reëel? De witte man zegt, ik raak mijn land kwijt aan vluchtelingen. Ik raak mijn traditie kwijt. De buitenlanders nemen het over. De beste man heeft zeker de redactiefoto van De Wereld Draait Door nog niet gezien. Hilversum is wit, de overheid is wit. Alle topfuncties van het bedrijfsleven tot aan jongerencentra in Vogelaarwijken worden bekleed door witte mannen en vrouwen. Het land is voor 80% wit. Wat bedoel je met hoofddoeken en buitenlanders nemen het land over? Van alle oorzaken van angst vind ik desinteresse en desinformatie de ergste. Als men mij beter zou leren kennen, zou men weten dat ik niet die angry black man ben, die de media zo graag van mij maken. Ik ben dan ook van mening dat we in dit land de meeste angsten kunnen overwinnen door bewustwording. De afgelopen jaren ben ik voor Stichting Nederland Wordt Beter op veel plekken in het land geweest om lezingen en lessen te verzorgen over onze campagne Zwarte Piet is racisme. Wat mij vooral opvalt is dat wanneer wij, burgers onder elkaar ontmoeten, zonder tussenkomst van de overheid en de media, de angst voor elkaar als sneeuw voor de zon verdwijnt. De angst voor elkaar verdwijnt in face-to-face ontmoetingen. Ik ben er dan ook van overtuigd dat wij als burgers, we komen wel uit. Maar wees gewaarschuwd, niet zolang er instituten bestaan die belang hebben bij een angstig volk. Tijdens de Tweede Kamerverkiezingen concludeerde een commissie van hoogleraren en advocaten dat de verkiezingsprogramma's van 5 politieke partijen in strijd waren met de rechtsstaat. Het bleef daarbij. Het had geen consequenties. Niemand heeft de CDA, de PVV en de VVD op het matje geroepen. Sterker nog, ze zijn de grootste partijen geworden, dankzij angstzaaien. De angst dat ik, een nakomeling van een tot slaaf gemaakte, de Hollandse gezelligheid wel eens zou kunnen verstoren, zit diep ingebakken. In 2016 zag ik die angst in de ogen van politieagenten die op mij insloegen, alsof ze een terrorist te pakken hadden. Politieagenten die dwars door mij heen keken en niet eens een mens zagen. Laat staan een bezorgde vader of een zoon van iemand. Zij zagen een monster. Witte mensen hebben in hun hoofd en hart een monster gecreëerd en aan dat beeld moet ik linksom of rechtsom voldoen. Maar ik laat het aan mij voorbij gaan. Ik ben geen monster. Ik ben een mens. Om mijn voorouders tot slaaf te maken had de witte medemens een monster nodig. Dat angstbeeld was nodig zodat men een slaaf kon hebben en 's nachts kon slapen als een baby. Nu ben ik geen slaaf meer, maar het monster is er nog steeds. En dat zal er altijd blijven. In je hart, in je dromen en wanneer je in de spiegel kijkt. Je stopt die angst ver weg met geld, superieur gevoel en drogredenen. Je zegt bijvoorbeeld, laten wij het verleden achter ons. Terwijl het verleden onze voordeur nooit heeft verlaten. Ik bedoel, hebben wij haar wel de deur gewezen? Hebben wij haar ooit uit onze harten verstoten? Het verleden is het heden. En ik ben het heden dat jou doet denken aan het verleden. Ik heb op dit ogenblik niets, maar dan ook helemaal niets waar jij bang voor hoeft te zijn. Behalve de waarheid. De waarheid die ik en velen in onze harten dragen, is jouw angst en niet de vluchtelingen die hier willen verschuiven.
Als er een groepje is die een reden heeft om te twijfelen aan de goede intenties van haar land, zijn het Nederlanders van Surinaamse en Caribisch komaf. 400 jaar lang kolonialisme zonder nazorg of tegemoetkomingen. 300 jaar heb je met een zweep in je hand elke centimeter van hun lichaam bewerkt. 140 jaar na afschaffen slavernij sta je nog altijd emancipatie en elke vorm van zelfbeschikken in de weg. Vanaf onze eerste ontmoeting heeft mijn land mij nooit als gelijke gezien. Voor wie moet je bang zijn? God? Jij gelooft niet meer in God. Voor mij? Jij bent niet bang voor mij. Anders had je 85 jaar geleden Zwarte Piet afgeschaft toen wij het je aardig vroegen. Jij bent niet bang voor mij. Nooit geweest. In feite ben je bang voor het monster dat je hebt gecreëerd. Namelijk jezelf. En ik heb mijn angsten overwonnen door bewust worden. Dank u wel. Dankjewel. Is er iemand in de zaal die een vraag heeft? Dan mag de vinger omhoog. Ja, Marianne hier. Oh, daar ook? Nou, gaan we eerst daar. Eerst hierheen? Veel vingers. Ja, eerst daar. Wat is je naam en wat is je vraag? Mijn naam is Jetse de Vries. Ik vraag me af, en dat is ook een vraag aan jou, maar ook aan de anderen. Eigenlijk hoor ik vanavond dat liefde misschien wel de hoofdrol spelen moet worden in deze samenleving. Dus liefde voor de sport, de muziek, de kunst en liefde voor de mensen en de natuur. En zolang macht en dus ego's en industrieën of de media eigenlijk die aandacht krijgt, vraag ik me af, hebben wij wel de goede hoofdrolspelers? Als liefde een bijproduct wordt of een bijrolspeler of zelfs nog een figurant, zijn we dan niet op de verkeerde weg? Ik organiseer samen met Stichting Nederland Wordt Beter iedere jaar op 3 mei de Dag van Empathie. Ik denk dat empathie de oplossing is. En empathie is eigenlijk elkaar beter leren kennen. En want wij hebben allemaal empathie, maar meestal voor de mensen die dicht bij ons staan. En ik denk juist dat wanneer wij elkaar wat beter leren kennen, dat wij ook meer mensen dichter bij ons kunnen hebben. Dus en dat zie je ook in. Ik heb zoveel, ik ben nu hier. Ik kom overal in het land door gedichten die ik voordraag, noem maar op. En ik ontmoet zoveel mooie mensen. En we komen altijd uit. Maar het is raar dat als je dan naar social media of tv kijkt, lijkt of het niets gebeurt. Dus ik denk dat die mensen moeten misschien ook hun stem verheffen. Hun stem laten horen van, we zijn niet allemaal zo. Of dit ben ik. Dit is mijn zijn. En ik denk dat het heel belangrijk is. Liefde is voor mij, het wordt misbruikt. Weet je, het lijkt of niet echt is. Alsof het is net als iemand zegt, we zijn allemaal mensen. Terwijl je serieus wil aankaarten. Maar tegelijkertijd denk ik dat we pas die liefde kunnen hebben, als we elkaar leren kennen. Ik heb gevoel, Jerry Free, de naam Free is al meer dan 400 jaar onderdeel van dit land. En nog steeds moet ik spellen voor mensen. En ik denk dat omdat we elkaar gewoon niet goed kennen. Dus het zou mooi zijn als wij het hef in eigen handen zouden nemen om elkaar echt werkelijk te leren kennen. En geloof me, als je elkaar gaat leren kennen, ga je niet alles leuk vinden aan elkaar. En dat geeft niet. Maar gaandeweg gaan we wel elkaar beter waarderen, denk ik. Dankjewel. Er waren nog meer vragen. Hier zag ik een vraag. Ja. Yes, vertel. Ja, je zegt om die angst te overwinnen en het is ook en vanuit liefde met elkaar om te gaan, dat je dus 1-op-1 ontmoetingen en empathie, dat is wat die angst kan doen verdwijnen en wat kan zorgen dat je dichter bij elkaar komt. Maar wanneer uitsluiting, marginalisering, discriminatie in die instituties plaatsvindt, op systematisch niveau, ja, wat is daar een tegengif voor? Bewust worden. Morgen gaat waarschijnlijk een deel van de mensen hier in de zaal terug naar hun college of school, opleiding. Ik denk dat bewust worden is heel belangrijk. Omdat als we elkaar beter leren kennen, dan gaan wij zijn allemaal bevoordeeld. Ik ook. Een van die mooie dingen die ik heb geleerd is juist om beter mens te zijn. Door anderen te vragen om medemenselijkheid te tonen.
vergt het van mij dat ik ook beter mens ben. Ik kan niet, ik bedoel, als je naar iemand wijst, wijs 3 vingers naar jezelf. Dus je moet ook dat empathie, dat medemenselijkheid tonen, zeg maar. Dus end of the day, kijk, liefde is voor mij breed. Iemand vertelde me ooit, kritiek is liefde. Weet je, dus voor die mensen zeggen, hoe heb je kritiek op ons? Het is... Ja, gereformeerden zeggen, in mijn vermaning schuilt de liefde. Ja. En ik denk dat het heel belangrijk is dat wij bewust worden. En het is eng, ik weet, alles verandert. Maar alles was al lang aan het veranderen. Want de stemmen die je vandaag hoort, was al lang. De mensen die, de mannen die op mannen vallen, wilden al lang die vrijheid. Ze wilden al lang kunnen trouwen, vrij kunnen bewegen. De vrouw die nu zegt van, is mijn lijf, blijf van mijn lijf. Als ik jou geen toestemming heb gegeven, heb jij geen zeggenschap over mijn lijf. Weet je, dat zijn stemmen die al lang is geweest. Alleen nu hebben we blijkbaar een middel gevonden om het door te dringen. Maar laten wij gewoon elkaar echt... ik denk dat we beter van gaan worden. Ik zie Nederland als een land die nu in haar puberteit zit. Dus daardoor die groeipijnen. En dat is cool, dat is oké. Maar laten we wel wezen, als ik bij een intocht ga staan en aandacht vraag, bijvoorbeeld voor het feit dat de rest van het jaar, en zeker 2 maanden per jaar, dat zoveel kinderen zichzelf niet kunnen zijn, dan doe ik dat niet uit haat, maar dat doe ik uit liefde, omdat ik wil dat alle kinderen gezellig hebben. Ouderwets, gezellig. En dus dat is waarvoor je het doet. Het is niet omdat je wil opleggen. Mensen vragen me vaak, wat is de oplossing? Ik zeg, kom op, we zijn met 17 miljoen mensen bijna. Hoe kan ik beslissen voor 17 miljoen mensen? Maar het is wel mijn burgerplicht, en als dichter is wel mijn plicht om dingen aan te wijzen die soms pijnlijk zijn. En je noemt het dan truth to power. Maar het is wel belangrijk dat we die dingen bespreken. En dat we niet ons blijven gedragen als de aardigste kinderen van de klas. Wij kunnen ook stout zijn. En dat is oké. Laten we over hebben. Ja. Jeremy, last question for you. Great. I work with a performer, an artist in New York called Penny Arcade. And she has written an essay about this statement, and I want to put it to you and to ask your comment on it. She would argue that true power comes from knowing the absolute truth about ourselves. And I wonder if you agree. I agree. Because first of all, I cannot do what I'm doing without knowing who I am. And knowing who I am is also allowed me to know who you are, or how I want the person to be. In this case, how I want my country to develop. Because I feel like this is a country that has so much to offer. And she can become a leader, showing other countries how it should be done. But yet, there is this stiffness, you know, there's this, I got to hold on to that power that I have, you know, and I feel like, you know, it's not needed, you know. So I totally agree. For me to ask a person to do better, I have to ask myself the same question 10 times to do better. Right. Thank you very much. I think there's one more last question here. Okay, there's one more last question here. Eén laatste vraag hier. Wie ben je en wat is je vraag? Ik ben Noor en mijn vraag is, hoe kijk je terug op de intocht van Sinterklaas? Ouderwets gezellig. Weet je wat het is? Ik weet dat de rechters bij wie ik in de rechtbank kom, weet ik, er zijn ook mensen die de kans groot is dat zij ook rond 5 december zich opsminken voor hun kinderen. De agenten die komen, die wij verwachten dat ze zo neutraal mogelijk zijn. Ik weet dat het zijn agenten die me zelfs hebben gezegd, zonder schaamte, weet je, van wat verpest je het feest van mijn kinderen. Oprotten, weet je. Dus ik weet dat het heel moeilijk is voor het land om voorbij te gaan aan dat vasthouden aan iets dat zo gewoon is. En geloof me, verandering is moeilijk. Een van mijn grote helden, James Baldwin, zei van mensen hebben meer moeite met verandering dan met huilen. En dus ik snap dat het een groot offer is. Zo lijkt het. Maar tegelijkertijd moeten we ook aan denken, en die mensen
die ook bij een intocht wil staan. Die ook mee wil doen aan hun nationale traditie. Dus ik kijk terug op iets dat ik denk duidelijk heeft gemaakt dat het niet om die kleur van Zwarte Piet gaat. Maar onze mindset, hoe wij denken over de anderen. Dat als jij, al die tijd ben je Nederlander, totdat jij zegt, Zwarte Piet kan niet meer, want zus en zo, dat je met bewijzen aankomt en dat mensen zeggen, rot op naar eigen land. Waarom moest ik niet oprotten naar mijn eigen land toen ik gewoon slechte tijden met je aan het kijken was? Weet je, Nou, vind ik dat ook wel echt een nare streek, hoor. Maar, maar ik kijk terug op een intocht dat ik echt zeer jammer vind. Dat we de signaal die we nodig hadden. Zoveel mensen. En niet alleen zwarte mensen, maar echt zoveel mensen. Want je hebt heel veel witte mensen die ook met schaamte mee moeten doen. En dat we niet die signalen vanuit Friesland had meegekregen. Maar juist een signaal had meegekregen. Alsof Friesen gewoon andere mensen haten, zeg maar. Dat vind ik jammer. En ik denk dat wij nu met z'n allen moeten kijken hoe wij daar iets kunnen doen. Daarom was ik ook zo blij dat ik hier mag zijn. Omdat ik hoop dat door hier te zijn, mijn boodschap is gewoon... ik blijf bij de waarheid die ik ken, blijf ik vertellen. Maar ik ben wel hier omdat ik wel geloof in elkaar ontmoeten en gesprek met elkaar aangaan, zeg maar. Dus het is wel belangrijk dat we wel doorpakken. Maar ik weet, inmiddels heb ik zoveel mooie mensen hier ontmoet afgelopen half jaar, dat ik denk bij mezelf, is zo jammer dat het zo is gelopen. Maar ik hoop wel dat we het doorpakken, want geloof me, het kan niet zo zijn dat ik mijn dochter moet zeggen, neem het voor lief, dat je 2 maanden per jaar niet jezelf kan zijn. Dat kan niet. Ze is zo onbevangen. Ik kijk naar haar en ik denk, wauw, wat kan de wereld mooi zijn. En ik wil dat zij dat blijft voelen. En niet op een gegeven moment voelt van, ik hoor niet helemaal bij, noem maar op. Ze is zo Nederlands als de pest. Als de pest. Dankjewel, Jerry. Fantastisch. Dit was de avond van vanavond. Voordat we nog gaan luisteren naar Jeremy die af gaat sluiten met een gedicht, wou ik even zeggen dat Orenwieken kun je in Westjen, maar vooral komen, want waar het hier Orenwieken komt, bij de Grutte Iepen Up Pubquiz, kan een reis van 2 personen naar IJsland winnen. Dus al je komen, Orenwieken, u zijn laatste uitzending van dit seizoen. En jij krijgt vanavond bij naar buiten gaan nog een cursus Fries van ons cadeau. Ja, dus. Ik heb een Friese vlag, sjaal. En nu heb ik ook nog kussens. Ik heb het gevoel dat jullie met een scheme bezig zijn. Ja, we luisteren er compleet in. Ja, Jerry bedankt. En het laatste woord is aan Jeremy. Wow. I don't know about you lot, but I am feeling pretty heroic after that. You've got to slide between the living and the dead. You've got to open up a window in your head. You've got to take the world, shake it, crush it, remake it. Open up a window in your head. When the moon invades your soul, you want to scream. You're the iceberg in the center, in the dustbin of dimension. When the moon invades your soul, you want to scream. When they pull your heartstrings out, it's only love. It's a mix of joy and pain, but you'll come alive again. When they pull your heartstrings out, it's only love. What's that drumbeat? What's that thunder? It's my dad. He came down under, knocking on the door of wonder that never ceased to exist inside his creaking heart. I'm the genie in the bottle. I'm the engine at full throttle. I'm racing down that every road in sight. To make love, we don't need beds.
We'll tear the world to shreds. I'm racing down that every road in sight. Different gardens, different flowers, diamond caves and silver towers. Draw those curtains, disappear. We won't hear, we won't hear. The only makeshift angels are ourselves. My tattered wings made from the garbage of my heart. You've got to slide between the living and the dead. You've got to open up a window in your head. Take the world, shake it, crush it, remake it. Open up a window in your head. Blow our trumpets, angels. Blow our trumpets, angels. Thank you. I wish you could see you at Welcome to the Village. We're there in July, so hopefully you'll all come. Like dolphins, like dolphins can swim. Though nothing will keep us together.